beste afstand om jezelf, om veilig te zijn, jezelf te kunnen verdedigen, is dichtbij. Dus als je aanvalt met iets, wat ik doe is ik stap in. Nu controleer ik. Zo, nu gaat het daarom dat ik of probeer de weg vrij te maken om te raken. En het gaat altijd trouwens daarom om de balans te stoppen. Of dat gestoten is, dat duwen, trekken, weet ik wat. Hè. Zo hier, wat ze gedaan hebben, precies al heet sticky arms. Dus klemmende armen. Dus wat je leert is om niet de weg vrij te maken voor de tegenstander. Ja? Dus dat probeer je zo goed mogelijk, probeer je steeds te verbeteren. Dan, hoe langer je dat doet, hoe beter je wordt als je continu doorgaat met ja. Dus dat is een beetje het idee hier om te trainen en gecontroleerd, dus zonder dat ik hem pijn hoef te doen, kun je beter worden. Nou, dat kan bij boksen bijvoorbeeld niet. Als je tegen haar stoot, dan doet het altijd pijn. Behalve natuurlijk als je in de bokszaak traint. Maar dit is een training waar je relatief veilig kunt trainen. Allebei worden beter. Ja. Maar zonder risico. Dus het is meer dan toch een aanvallende sport dan een verdedigende sport? Of nee, maar zelfverdediging. Zelfverdediging betekent niet dat ik passief moet zijn. Nee. Kijk, het beste voorbeeld is, doe maar een ronde aanval. Ja, dat is bijvoorbeeld een ronde aanval. En hier doe ik tegen. Dus, en dat is mijn verdediging. Het zal verkeerd zijn als je dit doet. Waarom? Omdat hier, de aanval is bijna klaar. De kracht is enorm groot hier. Ja. Waarom ga je dat niet in het begin doen? Ja, maar dan moet je snel zijn dus. Nee, je moet net zo als je niet snel bent, dan heb je die tegen al te pakken. Nee, het is niet snelheid, het is timing. En timing is wat anders dan snelheid. Omdat timing heb je ook hier nodig. Je kunt hier ook te langzaam zijn. Ja. Het heeft niets met snelheid te doen, het heeft timing. En timing heb ik net uitgelegd, als de weg vrij is, aanval, stap ik in. Dat is belangrijk. Snelheid, kijk, je wordt ouder, ik word dit jaar 46. Uiteindelijk gaat de snelheid achteruit, hè. De kracht gaat achteruit, de externe kracht. Ja. Maar timing kun je altijd verbeteren. Dus je wordt wel ouder, maar je wordt wijzer. Ja, dus dat betekent je leert beter met de timing om te gaan. En wij gebruiken internal power. Dat betekent niet dat wat je bij de meeste stijlen ziet. Het gaat meer om dat je je lichaam kunt gebruiken, je gewrichten gebruikt, zoals bij een gifslang. Ja, een gifslang is alleen zo snel en trouwens, maar een gifslang doet het op dezelfde manier. Ze doet niks, behalve, wat zei je, een zwarte mamba, die kan dan aanvallen, wat makkelijker. Maar een gifslang die doet eigenlijk niks, alleen als hij bedreigd voelt. Ja, dat doe ik precies hetzelfde. Ik doe een tegenaanval op het moment dat de weg vrij is. Ja, dus je hebt verschillende afstanden. Of we zijn dichterbij. Dit is wel iets wat Wing Chun heeft en sommige andere stijlen. Maar dit is wat speciaal gemaakt is om te kunnen trainen zonder dat je het hard aan moet. Dus het goede hier is bijvoorbeeld. Dus dit wordt ook meer beschouwd als de tegenpartij zijn armen, dus zijn been. Ja, precies. Dus het goede hier is, je kunt natuurlijk doet niemand pijn, alleen misschien jezelf als het niet goed doet. En kijk, alles leeft van de balans, iemand uit balans brengen. En dat kun je doen door trekken, duwen, stoten, etc. Nou, wat je hier kunt trainen is dat soort power. Dit is cool. Ja. Maar als ik dus goed begrijp, dan zeg jij, een van de basistechnieken is om de tegenstander uit balans te brengen. Ja. Maar dan ben je natuurlijk ook de basis. Precies, en daar gaat het om. Je moet de initiatieven hebben. Bruce Lee, is dat een van de belangrijkste mensen van de Wing Chun? Ja, Bruce Lee is de persoon die Wing Chun bekend heeft gemaakt. Zonder hem was Wing Chun niet wat het is nu. Omdat hij was natuurlijk moviester, een filmster, maar door zijn films, die heeft 2, 3 hele goede films, is het bekend geworden. Heel sterk, ja. En door hem is zijn Sifu of zijn trainer bekend geworden. En daardoor zijn de leerlingen van die persoon bekend geworden. Ach zo. Dat is. En hier is de stamboom trouwens. Hè. Dus
Het is ook niet 2 generaties oud, dit is 300 jaar ongeveer, en het gaat veel verder terug in de tijd. En dit zijn allemaal mensen geweest die dit fulltime gedaan hebben. Ja. Gebruiken jullie die? Die gebruiken we wel, maar dat zijn oefenwapens. Hè. Dat zijn echte oefenwapens. Je ziet ook aan hier. Ja, de stompenpunt. Precies, ja. Maar dan moet je wel eigenlijk trainen met beschermkleding en zo. Dat is alleen voor geavanceerde leerlingen. Kijk, dit hier zijn de wapens van Wing Chun. Ja. De longpole en de dubbelmessen. En dit zijn eigenlijk Europese wapens. Omdat Evo betekent Eskrima Wing Chun Org. En Wing Chun is de hoofdstijl, zeg maar. En Eskrima is Filipijns met Europese oorsprong. En daar gaat het vooral om wapens. En ik vind dat de Europese wapens een voordeel hebben tegenover al die andere wapens. En het voordeel is niet de kwaliteit van het wapen, dat maakt niet uit, staal hier of staal in Japan of in China is niet veel anders. Maar waar het om gaat is, bijvoorbeeld hier is de laatste ontwikkeling, je hebt een bescherming voor je hand. En dat hebben de meeste andere, en zelfs in de middeleeuwen, hadden ze een crossguard. En dat zie je bij een katana of een Chinese zwaard, zie je dat eigenlijk niet. Een zwaard trouwens was nooit de eerste wapen, hè? Het eerste wapen. Het was altijd het secondary weapon. Dus je had of boog of speer. Ja, dat was als dichterbij komt, hè. Nou, Edgar, je kunt mooi vertellen over je sport. Dankjewel. Hartelijk bedankt dat we hier mochten komen vandaag. En wens je veel succes. Dank.